ongelooflijk. Het voorste gedeelte was woonkamer, het achterste gedeelte was sloopkamer. Als je ziet hoe klein dat dan eigenlijk is, dat is ongelooflijk. En de woonkamer wordt weefgetouwd gestaan. Nou, Why not? Onder het motto, we zien er nou toch. Als je koffie lust, kan ook nog. Oh ja. We komen net van de koffie af. Ah. Dus eigenlijk moeten we gewoon wat doen voor ons geld, nu op dit moment. En wanneer we doet gezond, hè? Ja, dat laat ik nog weten, maar dit is ook wel een beetje een... ja, hier komen we misschien dadelijk nog wel even terug. Eerst even... Dat is de champignonkwekerij die mijn vader heeft gebouwd in ver 50. En toen hebben we nou allemaal muziekbands in zitten, die hier de repetitie haalden. 4 bands. Oh, wat leuk! Leuk hè? Ja, want dat is natuurlijk ook een probleem voor bandjes om een we plek te We hebben vinden. er hier 4. 4. In 3 cellen. Ja, als 1 cel bij dus met 2 man mee. En wie zit dat, ja, Mariet, wie zit dat er binnen uit dan? Mogen we dat... Ja. Of zullen jullie eerst het sloopkamertje Ja, kom doen? eerst even. Ja, we doen eerst... Dit heeft Wim er zelf aangebouwd. Deze veranda. Wie is dit het lezer op dit moment? Ik. Goeie schrijver. Ik heb toch gewoond namelijk. In Barcelona. Kijk. En dat is een boek dat gaat hoofdzakelijk over Barcelona. Begin 1900. Ja, er is ook een ander boek wat hij geschreven heeft over Barcelona. Vief. Ja, Vief. Ja. Dat is het laatste. Ja. Ja. Goeie smaak. Nou, dit is dus de keuken. Ja. En dan hebben we hier de sloopkamer. En dan wordt geschikt, dat waren vroeger. Dat waren vroeger 2 kamers. Oh, maar je trekt de nostalgie wel door, hè? Ja. Kijk eens, hier zat vroeger een wandje in. Met een deur in het midden. Dat was de sloopkamer van de oom. En dit was de hele woonkamer. Dit stukje, dat was de woonkamer. Ja. En wat was de rest van het pand dan? Was dat... Dit was ook een, dat heette dus het weefgetouw gestolen. Hier stond dat. Dus hij zou het gratis zien... Door. Hier zo. Hey. Ja. Die vallen. Dus die foto die we net gezien hebben, die is doorgenomen? Van door naar door. Oké. Ja. Oh, ik doe al op liefde. Maar... Goh. Dus hij zou het oom gratis staan te Door. werken. Gratis oer. Gratis oom. Gratis oom. Zo het heet te werken. Ja, ik heb alles zo authentiek mogelijk gehouden. Dus hoe is bijna zeggen, het is een klein museumpje, dit huis. Ja. Maar er is nog nooit iemand geweest die het niet gezellig vond. Waarom niet? Ik zeg, er is nog nooit iemand geweest die het niet gezellig Wat hij het niet gezellig vond. Ja. Dat zien mijn kinderen. Oh. Ja. Geboren in Barcelona allebei. En wie wist ik dan wat het is? Ik heb in Barcelona gewoond. Ja, wie wist ik in... mijn werk, voor je werk. Wat is er gedaan? Wat is er gedaan? In een reclamewereld. Secretaresse om een reclamebureau. En die hadden ook een vestiging in Barcelona? Of zoten die in Die Barcelona? zoonde in Barcelona, ja. En wie lang is er gewoond? 23 jaar. Koos ze Wim toen al? Nee. Ik ben in 1996 teruggekomen en ik ben in 1997 op het gemeentehuis komen werken. En dan heb ik 18 jaar gewerkt tot aan mijn pensioen. 23? En toen heb ik Wim leren kennen, op het gemeentehuis. Op het gemeentehuis? Aha. Evenementencoördinator. Oké. Ja. En wat we... Oh, hij loopt gewoon. Met een voorvoes en lastumshoe. Kijk. Ja. Dat is Wim zijn zusje. Die is met 18 jaar overleden. Dat is Tini Versleijen. Ja. Ongeluk. Nee. Toevoerader naar de hersenen, achter slagader gesprongen op vakantie in Annecy. Jezus. Dus die was in 73. Was hij toen ook op die vakantie? Nee. Nee. Nee, dat Zing was met niet een bij. vriendje. Oh. Dat was toen een hele klap voor de familie, ja. Het was het enigste meisje in het gezin. We waren met 6 kinderen, 5 jongens en 1 meisje. En een meisje ging tussenuit. Dat hielp in gedaan, ja. Waarom... Wie heeft het geschilderd? Jacobs.
Hollander Schenk. Hollander Schenk, ja. En waarom aan profiel? Waarom niet? Dat is wel een foto. Dat is een foto. Wordt er geen andere foto? Denk het niet. Er was een fotoreportage, die was net van tevoren gemaakt. En aan de hand van die fotoreportage is dat schilderij gemaakt. Zelfs met de helft van het gezicht is het al mooi met je, hè? Wat niet een mooi merkje, ja. Ik werkte toen bij Meulendix. Meulendix in Horsten was een sportzaak. Oh, die is er niet meer. Nee, die is nog niet zo lang geleden overgenomen. Goh. Het is een... want en op een sloopkamer en boete in het schapje. Het is een... je neemt overal herinneringen met op mij, hè? Kom eens, we kunnen nog iets moois kijken. Oké. De feestruimte die Wim zelf gemaakt heeft, wat de vroeger een scheur was. Is dat in de man cave? Nee, dat is Oostfeest. Oostfeestruimte. Oké. Het werd nog veel museumachtiger. Het werd nog jager. Kijk. Ah, ik zie er wat werktuig hangen. Dat is ons feestruimte. Dat is allemaal gereedschap van mijn vader, die ook timmerman was. En dat had Wim allemaal met het schepje gepakt en opgehangen. Dat stond hij allemaal. En wie speelt er piano? Mijn zoon. En die komt zaterdag uit Barcelona. 3 dagen naar Horst. Zijn verjaardag vieren. Moet zijn geboorte... Nee, Ingo is in Spanje, is in Spanje geboren. Ja, in Barcelona. Ja. Zien ze dat toevallig ook door op de... Deze twee. Dit is, Dan zien we ook nog eens, dit is een zoon van mij met zijn nauwe vrouw. Spaans meisje. En dat is een zoon van Wim met zijn nauwe vrouw. Oh. Johan en Misha. En waar woont hij, Wim? In Horst. De Weltersweide. En deze kasten bijvoorbeeld stonden allemaal in een kwekerij. En die waren echt helemaal verneld, zeg maar. Logen ver aftrop, noem maar op. Er stonden 3 van die keis. 2 stonden er en 1 in de woonkamer. In de woonkamer zei Marie toen, die zei nou, dat is niks proberen. Ik zeg, waar, dat wordt de mooiste kast die we in huis kregen. Dus die Dus logen? logen, gans opgeknapt. En dat is echt een van de mooiste kasten. De feestkast. De feestkast. Goh, ja zeg. Met verlichting. Ja, met verlichting. Dus ziet geen nou van die mensen die maar weinig reden nodig hebben om een feestje te geven? Ja. We vieren regelmatig een feestje. We Ja. hebben heel veel gefeest. Nou. Heel veel. En En dan, toen ik kwam, kon ze door deze moer gewoon naar boet kijken. Ja. Dat was niet weer aan te krijgen. Dus hier zit 7 centimeter isolage tegen en dan nog houten wand. Kijk. Ja. En we hebben wel eens met 40 man feestje gehad, ja. Hier kun je ook nog zien dat hoe vroeger die scheurdeuren waren. Ja. Zie je? Ja. Door. Gewoon per de wagen binnen. Ja. Ja. En er is in 1908 waarschijnlijk de voorgevel voor gezet. Oké. Want ik zag boete, zag ik nog een foto staan met een peert aan wagen. Was dat een trouwfoto? Ja, dat is van de trouwfoto, ja. Dat is een heel verhaal. Oh ja? Ja, in de koets de Horst. Ja. Waarom is dat een nieuw verhaal? We hadden dat tegen niemand gezegd. Oh, Oh kijk, dat is de volgende cameraploeg. Nee. We verwachten 2 pakketjes. Oké. Maar waarom is dat een nieuw verhaal? Ja, we zijn laat getrouwd, zeg maar. Marieke was getrouwd, ik was getrouwd. En goed, we zijn allebei gescheiden. En op een gegeven moment, waar jij niet iemand was dat we trouwen. Maar Marieke zei altijd, als je een keer trouwt, wil je in een koets trouwen. Oké. Daar heb ik linksreis geïnformeerd wat de koets kostte. Nou, daar praat ik ook over 2.000-3.000 euro met alles erop en eraan. En op een gegeven moment via een oud collega gevraagd, is dat niet op een andere manier iets? Ja, ik weet wel iemand, het is zo'n klein koetsje, weet je wel.
Oh, is goed. Is ook goed. Nou, door afspraken over gemaakt, de kostennummer op. En door een week voordat we gingen trouwen, toen ging ik even langs om te kijken van of alles goed geregeld wordt. Ja, Daar ja, ja. zie je de afspraken, nummer op. En door zei hij, kom eens even mee kijken. De scheuren stond er een spiksplinter in je landauer. Hij weet, wat is dit dan? Ja, heb ik speciaal voor jullie gekocht. Ja, dat was natuurlijk flauw. Hij altijd al willen hebben, maar voor deze gelegenheid had hij die gekocht. Nou, zei hij, de prijs blijft hetzelfde, dat hebben we afgesproken, maar normaal kan het gaan voor dit Dus je prijs. ging van een Sierske ging je naar een koets. Juist. Wow. Ja, geweldig. Chic hoor. Goh jongens, wat een viers liep me daar mee te wonen. Ja, we wonen ook hier. Ik hoop dat het ook nog niet lang niet is. Dat hopen we allebei. We doen er alles aan.